Destijds voor dit is om 8 op YouTube. Goeienaand. De municipaliteit is af te richten, die het gemaakt wordt. En zo gaat ik naar ook af te richten. Maar nu is bij die tachtig oprichten. Die municipaliteit is zelf te richten genomen. En ik was een Nataalse politie die het zo de kokoi en die het geraakt wordt van die het geraakt. Maar nu is bij die tachtig gebracht. Zuid-Afrikaners die dit gemaakt wordt. In dat zin. En dat was. Harde te minder. Als je weer bij om 8 uur weer terug naar YouTube. Goeienacht, rustig weer tot ziens. Goeienacht.